We gaan naar het TV11 café en daar zit Tom. Ja, Olaf, we hebben weer een nieuwe gast hier in de café zitten. Wij mist het. Ans Krebeks. Ans, wat staat er allemaal te gebeuren op de Reuver? Ik heb aanstaande maandag een lezing in de bibliotheek in Reuver over het boek Kees de Gast, de graficus herontdekt. En Kees de Gast, wie is dat eigenlijk? Wie moet ik me daarbij voorstellen? Kees de Gast is mijn man. En die is beroepskunstenaar, maar hij is helaas meer dan 25 jaar geleden zo ziek geworden dat hij eigenlijk met de kunst niks meer kon doen. En u heeft er een boek over geschreven. Waar gaat het boek eigenlijk over? Ja, het boek gaat puur alleen over de kunst. Een heel klein stukje over het leven van Kees. Maar het gaat over zijn opleidingen, kunstacademies die hij gevolgd heeft. Er staan heel veel afbeeldingen in van grafische werken van hem. Lito's, lino's, etsen. En ik vond de kunst om in het boek te brengen belangrijker als een levensverhaal. Ja, dat kan me iets bij voorstellen, want dat is altijd wat de mens gedaan heeft, is altijd heel belangrijk. Ja. Maar gaat er een expositie van komen naast het boek of wordt het boek gepresenteerd? Het boek wordt gepresenteerd, het boek is al uit. Het boek is te koop bij diverse boekhandels in Zwalmen, in Venlo en in Reuver. En het boek is ook via mijn adres te koop. Ik ben nu bezig om bij ons in de ruimte, waar vroeger ook de kunstafdelingen waren, een verkoopruimte te maken. Kees de Gast was natuurlijk een bekende persoonlijkheid op de Reuver, maar kunt u ons, de kijkers, vertellen wie Kees dan wel eigenlijk was? Ja, Kees de Gast is geboren in Hank, gemeente Dussen, Brabant. In 1982 zijn wij naar Reuver verhuisd. Daar kozen wij voor om de kunstafdeling voor te laten gaan voor mijn beroep. En heel kort nadat wij de fabriek aan de Rijksweg gekocht hadden, zijn we begonnen met een expositieruimte. Kees had een vrij uitgebreide tekenschool, was een hele goede tekenleraar. Er zijn nog diverse leerlingen, eigenlijk veel leerlingen moet ik zeggen. Lid van Artimosa, van de kunstkring in Reuver. En hij had natuurlijk ook zijn eigen atelier in de fabriek. Ik geef lezingen. Ik heb al diverse lezingen gegeven. Ik blijf daar ook mee bezig. En in die verkoopruimte, daar ga ik een soort expositie inrichten. En die blijft dan permanent. Als mensen nog iets meer willen weten, wanneer kunnen we dan op de snelst mogelijke manier eens horen krijgen van Kees? Nou, heel snel. Dat kan aanstaande maandag. Om 6:15 heb ik een lezing in de bibliotheek. Een uitgebreide lezing over het boek en natuurlijk ook over Kees de Gast.